we hebben een Dvořákdag in januari. Ik vind die Componistendagen een prachtig initiatief van het Theater aan het Vrijthof. Omdat je werkelijk de gelegenheid hebt om in een aantal kortere concerten, met wat tussenpauze, je te verdiepen in je kennis van een componist. Onze solosolist Gabriel Arias Luna, die gaat het zeer beroemde celloconcert van Dvořák spelen. Maar we spelen ook het grootste werk van Dvořák, wat hij buiten zijn opera's heeft geschreven, het Stabat Mater. En mijn afscheid, dat is over een dik jaar. Daar heb ik iets heel bijzonders in juni. Daar heb ik iets bijzonders gekozen, een stuk wat u denk ik niet kent, Le Martyre de Saint-Sébastien van Debussy. Om verschillende redenen. Debussy is een van mijn lijfcomponisten. En dan bedoel ik echt lijfcomponisten. Ik denk dat als je mij doorsnijdt, wat dus de folder al aardig gelukt is, en dat je de enzymen en de chemicaliën en weet ik veel wat allemaal analyseert. Ik heb van jongs af aan met de wereld, de muzikale wereld van Debussy, een grote affiniteit gehad. Daar zijn ontelbare componisten bijgekomen. Maar ik had als jongetje al 78 toerenplaten van fragmenten uit dit werk. En het is een heel gek stuk. Het is bij de wereldpremière, die precies 100 jaar geleden was, een opera, oratorium, dans, concert, balletvoorstelling geweest, waar de heilige Sebastiaan werd voorgesteld door een vrouwelijke danseres, Ida Rubinstein. Dezelfde vrouw die 15 jaar later bij Maurice Ravel de Bolero bestelde, u alle wel bekend. En er was een lange tekst, er was ontzettend mooie muziek, er was een koor, er waren solisten, er was een groot orkest. Maar die tekst en dat gedans, en dat was te veel van het goede. En wat onze streven is, niet alleen een grote acteur-spreker te hebben, maar ook een dichter die in staat zou zijn om die tekst van 100 jaar geleden, die interessant is, maar in zekere zin ook gedateerd, in een pakkend modern Nederlands te zetten. En wij hopen te kunnen gaan werken met Ramzi Nasser, de dichter des vaderlands. En wat ik zelf zou uitkiezen als ik hier doorheen blader is opera van Janáček, die opera's uitdoet. Ik vind dat een fascinerende wereld. Zeer dramatisch, zeer beknopt, zeer bepaald door het Tsjechische taal. Orkestleden zult u horen. Leo van Tol combineert zijn afscheid met 3 andere soloblazers uit ons orkest in het spelen van Mozart's Sinfonia Concertante. Er zijn kamermuziekconcerten. Er zijn ook bijzondere solisten. Van het laatste Elisabeth-concours hoort u de absolute toppianist Denis Kouzougin. De eerste winnaar, die gaat met ons Prokofjev spelen. De derde prijswinnaar is een jonge Nederlander, Hannes Minnaar. Die speelt bij ons in een Richard Strauss-programma. Er is nog een hele goede jonge Nederlander, de winnaar van het Oscar Bach-concours, Jeroen van der Wel. Gaat Franse virtuoze stukken met ons spelen. Ik begeleid graag. Ik vind het ook leuk om met solisten te werken. Ook mensen die ik niet ken, mensen die ik al langer ken. Dan meestal van tevoren speel ik een beetje met hun op de piano. Kortom, goede gastdirigenten, ook heel belangrijk. Ik denk dat het een mooi jaar wordt. En ik ben blij, Henri, dat jij in de veronderstelling verkeert dat ik hier na mijn afscheid nog gewenst ben. Dat weet ik zeker. Oké. Ik vind dat een heel fijn gevoel.